zijn al een belangrijke hub voor het gas. Als we het nu ook nog worden voor de hernieuwbare energie, zoals windenergie, is dat een schitterende zaak, denk ik. Die windenergie moet natuurlijk aan land gebracht worden en dat betekent dat onze provincie in feite van een gedecentraliseerde ligging op vlak van energie echt een energiehub wordt voor gans het land. Ik probeer als provinciegouverneur een neutrale procesbegeleider te zijn. Dus er is een beslissing van de Vlaamse regering. We proberen het maatschappelijk draagvlak te vergroten. Als burgemeesters problemen hebben op een of andere manier, dan proberen we daar ook mee te gaan en te zoeken mee naar oplossingen. Maar de betrokkenheid om een maatschappelijk draagvlak te verbreden is denk ik essentieel. Een open communicatie is belangrijk naar de mensen toe om te zeggen waarop het staat, waarover het gaat. Ook mogelijk elementen die misschien nog niet nagedacht geweest zijn. Ideeën die van onderuit naar boven komen, die dan in het besluitvormingsproces kunnen meegenomen worden. Ik denk dat dat de beste manier is om een complex dossier aan te pakken. Réaliser les objectifs climatiques et garantir un approvisionnement électrique stable s'accompagne de défis. Avec la nouvelle liaison Ventilus, Elia veille à un réseau à haute tension solide et tourné vers l'avenir, destiné à amener l'énergie renouvelable des parcs éoliens offshore jusqu'aux consommateurs. Historisch gezien is onze hoogspanningsinfrastructuur in West-Vlaanderen minder sterk ontwikkeld. Dat komt omdat er weinig elektriciteitsproductie was en ook geen grootschalig verbruik. Door het klimaatbeleid is dat helemaal veranderd. Er is nu heel veel productie van elektriciteit op zee en West-Vlaanderen is dé toegangspoort geworden voor de hernieuwbare stroom van op zee. Ons net moet daarvoor versterkt worden, maar die versterking is ook nodig om de economische ontwikkeling in de regio rond Roeselare-Isegem te kunnen faciliteren. Bovendien biedt het Ventilus-project ook de mogelijkheid om een tweede onderzeese verbinding met Engeland mogelijk te maken. Fin mars 2019, le gouvernement flamand a approuvé la note de lancement du projet Ventilus. Au cours de la première phase, les autorités prévoient des communications et des événements autour du projet. C'est pourquoi une participation publique de 2 mois a commencé fin avril. We staan aan het begin van een planningsproces om uiteindelijk tot een gewestelijk ruimtelijk uitvoeringsplan te komen. Mensen kunnen vandaag op de infomarkt en de 9 volgende infomarkten zich informeren over hoe de procedure in elkaar zit, de alternatieven die hiervoor liggen, want we staan helemaal aan het begin. Later in het proces zal er een ontwerp-RUP opgemaakt worden en zal er dan een tweede inspraakmoment zijn met een openbaar onderzoek. Le tracé précis de la liaison n'est pas encore à l'ordre du jour, mais Elia ne veut pas traîner. C'est pourquoi la suite du processus de participation est clairement expliquée sur le marché de l'information. We weten dat het realiseren van infrastructuurprojecten dat een moeilijk verhaal is, wegens de impact op de omgeving. En we zijn ervan overtuigd dat we, als we de omgeving in een vroeg stadium betrekken en ook rekening houden met de input, dat we kunnen gaan naar een beter project, dat meer beantwoordt aan de verwachtingen van de omgeving met een minimale impact op die omgeving. In dat kader hebben we dan ook een aantal tools ontwikkeld, zoals online platformen. We hebben ook infomarkten, we hebben nieuwsbrieven die we verspreiden. Allemaal tools, processen die we inzetten om in een vroeg stadium tot een zo gedragen mogelijke oplossing te komen. Les associations environnementales ainsi que les organisations agricoles et les associations d'entrepreneurs ont déjà été impliquées dans les plans. Maintenant, c'est au tour des citoyens, ce qui est une bonne chose selon le réseau d'associations flamandes pour l'environnement. Wij ervaren de inspraak die Elia nu organiseert als heel positief. In vergelijking met de vorige procedure rond de Stevij-hoogspanningslijn merken we toch dat Elia veel bijgeleerd heeft. Ten eerste door de inspraak veel vroeger en veel ruimer te organiseren. Ik vind het in die zin eigenlijk ook positief dat er nu al de eerste proteststemmen naar boven komen. Want het is nu in deze vroege fase dat er nog dingen mee gedaan kunnen worden. Dat er onderzocht kan worden of er varianten mogelijk zijn of er stukken ondergronds kunnen aangelegd worden.